Douwe Elias is al 34 jaar kunstschilder en heeft altijd een protte waardering gekregen van zijn romantisch realisme. Hij staat bekend op zijn nieuwsgierige interieurs van grand cafés en portretten. Zo waard hij zelfs eens vregen om de koninginnen te portretteren. De basis van Elias zijn bestaan als schilder looit in zijn jeugd. Ik ben daarin gegroeid. Maar vroeger tekende ik ook wel een soort. Dus mijn huid die stimuleerde dat ik wel. Mijn huid die zelf schilderijen, verzamelingen en die verzamelde reproducties. Dus ik ben opgegroeid met het idee dat kunst het belangrijkste is. En ja, vormgeving. Dat is eigenlijk het... En hij hier het ook wel graag wel. Maar ja, dat wie een hele andere tijd. Dus hij is onderwezen worden. Nou, dat vond ik ook heel aardig. En dat joeg een vast tractement in die tijd. Dat werd heel belangrijk. Want hij is nergens in een tredje en daar had hij hele eer met tijd mee maken. Van crisis en oorlog en ellende. Maar de wederopbouw ook weer. Dus dat weer wat mooi. De koerde schilderij een keer, het had er ook die. En dat ik tekende, dat vond ik er alleen maar wel mooi. Maar ja, dat hebben we wel heel benauwd of ik er wel ooit iets mee verzinnen kon. Kijk, die kinderen die ik geschilderd heb, dat waren kinderen van mijn vaders school uit 1950 ongeveer, mijn eigen jeugd ook. En dat is een kwetsbare groep geweest. Het heette toen BLO-school, buitengewoon lager onderwijs. En dat waren kinderen, toen heette dat nog Mongolen en imbecielen. Maar later werd dat een andere naam. Maar goed, dat was wel in die orde van grootte. Het is een klein schooltje, heel intiem in Leeuwarden. En mijn vader kon daar heel goed... ja, dat was een geweldige tijd voor mij. Het is een soort paradijsje geweest als je erop terugkijkt. Ik kwam ook wel op die school. En dat was ook niet iets van dat je iets moest presteren. Hè. In deze maatschappij moet je altijd geld verdienen. Het is allemaal heel belangrijk om hoger op te komen. En terwijl mijn vader dat helemaal niet, dat konden die kinderen ook niet. Maar dat was ook helemaal de bedoeling niet. Dus je moest de tijd prettig doorkomen. En ja, als je dat ziet, dan krijg je een ander idee van hoe het leven eigenlijk zich ook kan ontwikkelen. Ja, dit is wel heel leuk. Dit is mijn huid, is dit hier bij die band. En dat is zo geweldig. Dat is die oude squallen, mijn oude meubels nog, oude inrichting. En dan die kleren. Ja, die kon dat heel goed. En die ben wie helemaal enthousiast en hij kon zich enthousiast maken. En het wie dus voor mij, als ik er weer om zie, een soort paradijselijke omjouwing voor die band. In de Prinsentuin en die kwamen dan met bus. En mijn huid haalden ze op bij het station, busstation. En dan ronden ze door de stad naar die squaleta en dan de jongens brachten er weer om. En dan kwamen ze hier uit de Noordwesthoek. Maar toen ik van de academie kwam, toen zei ik die foto's, toen dacht ik, ja, dat is echt een geweldig onderwerp. Die 101 portretten, waarom ben dat er 101? Nou, die listjes winnen op. We kochten die listjes bij de Action, kant en klaar.
En dan schilder ik ze op de boetenkant op het glas. Dat kan heel mooi, want olieverf dat bloedt steen. Nou, dat zoekt dan net, dat absorbeert het net. En ja, ik kwam overal bij de ex-investigingen om die listjes te kepen. En als een oren listje hier die stief voor mij, dan moet ik het haast wel oppakken, want ik wil het hebben. Maar toen wien ze op een gegeven moment wie het doen. Dus nou ja, de serie ik op, dus ik ga nog draaien van die listjes voor reserve, maar er zijn 100 er niet in. Ik ga ze al hier voor €3 per stuk. Weer een lage loon, een landenlijstje. Ja, heel mooi maken, hè? Maar het past er zo precies, omdat er zit een kroontje op. En nou ja, dan op een gegeven moment, die bij moet erin. Elk een eigen schilderijtje. Dit is zo groeit, ja. Als je het van tevoren bedenkt, dan kan het wezen dat je dan halverwege denkt, nou, wat is dit nou weer? Maar dat wie met dit net zijn. Hier ik bij 50 wel kind, maar dat wie mij 100 nog mooier. Dus ik kon net litten. Het is heel natuurlijk in. En dan ik ga de tijd wel. Het is weer geen opdracht. Het is mijn eigen fantasie. Maar ik heb ze dus van oude fotootjes die mijn vader maakte. Van gewoon waar de klas op staat en schoolreisjes. En dat zijn dat kinderen met die kleren aan die ze van broertjes en zusjes dan al kregen en zo. Dus het zit ook iets heel charmants en onhandigs in. En het geeft een geweldig tijdsbeeld. Maar die fotootjes zijn alleen al fantastisch. Maar door het te schilderen maak ik het mijn eigen. En het is ook een soort monument voor mijn vader en voor die tijd. En voor die kinderen. De expositie Oprecht en kwetsbaar, waar de portretten van Douwe Elias is nog te zien op 27 april in het Titus Braansma Museum in Bolzert.